Fjouwerlien jochten ongereisde jouters de stichting Bjemmenridders op. Om de neffers harren te volle bjemmenkapen waren. Want nota had ze goed 100 bjem van de kettingzegen redden. En ook verzet de actiegroep de Bekens, want ze werden net echt warm van al die kele plakken in de stad. Nee, niet echt. De rillingen lopen over mijn rug. On ambitie ging gebrek bij de frontvrouw van de Bjemmenridders. Want de komende jaren moet er uiteindelijk meer dan 5000 nieuwe bjemmen planten worden in Nijbouwwieken, liekers hier in Blitzaart, maar ook op kele bedrijventerrein en in Orenwieken. En wat dat betelt? Bedrijven. Die kunnen voor goed €400 het stuk, sinds maar een bjem adopteren. Het plan is om 100 bedrijven aan te schrijven. En die gaan we vragen om geld te storten in een fonds. Vanuit dat fonds worden bomen binnen een jaar geplant. Het is dus het idee dat er onmiddellijk groen aangeplant wordt en dat zichtbaar wordt gemaakt dat die bedrijven erg groen bezig zijn. De bomenridders binnen nog in Oel is met de gemeente Ljouwert, want de bjemmen moeten op gemeentegroen planten worden en vanzelfs onderhouden worden. Net sinds de economische crisis en het feit dat er roen om al bjemmen stenen, denken de initiatiefnemers dat het plan slagje zal. Ja, ik weet zeker dat er een heleboel bedrijven zijn die daar best wel wat in willen investeren. En uiteindelijk, zeker als het in de buurt van hun eigen bedrijf komt, komt het hun eigen bedrijf ten goede. Nou ja, niet dat ze de hele tijd naar buiten moeten kijken, maar de prestaties gaan wel vooruit in een groene omgeving. Dat is onderzocht. Op Vreed Fjouwermaat jouwt burgemeester Kronen van Ljouwert de officiële uitraap van het saneemde Greenplan.